Op de Sjoerdawaai in Kolm waard om 3 uur heen alarm slaan. In een loods van het bedrijf Detect brutsen een uitslaande brand uit. Brandwachtkorpsen van Kolm en Boetenpost en extra korpsen uit Greensland moesten uitrukken. Waar je dan tegenaan loopt is een gasleiding, een vrij kleine gasleiding die nog brandt. En nu is het wachten tot het gasbedrijf het gas eraf haalt. En dan hebben we alles onder controle zoals het lijkt. Ze zijn nog wel het ontblussen, maar je zegt ze water onder controle? Nou, je merkt met een gasleiding dat je niet precies weet wat er gaat ontstaan op het moment dat je stopt met het blussen. Dat wil zeggen met het nat houden van het pand. Want stel nou voor dat je een klein vlammetje hebt wat toch via een plafond ontsnapt. Dan kan het hele pand in de brand gaan en dat willen we voorkomen. Door de stevige wind wie de brandwacht benauwd dat de brand oerslaan zou naar omlissende pan. Maar dat voelt uiteindelijk ta. Het is nog net duidelijk hoe de brand krijgt uitbreken koer. We richten ons op dit moment op de brandbestrijding. Wat de oorzaak is geweest van deze brand is op dit moment nog wat moeilijk te zeggen. We hopen dat we deze brand zo snel mogelijk onder controle krijgen. En dan moet de politie eventueel onderzoek doen naar de oorzaak van deze brand. Energiebedrijf Jules had met een graafmachine de liering opzocht. Daarvoor moest de zijkant van het gebouw iepenbrutsen worden. Wat de liering dichtdraait weer, wie het vuur uit.